ik zie mijn uitverkiezing als een eer. Ja. Ik ben altijd serieus met sport bezig geweest. En ja, dan, dat je nu dan toch als sportman van het jaar genomineerd bent, ja, dat is toch een bevestiging dat je goed bezig bent. Ik wil met mijn team dit seizoen gaan voor ja, sowieso proberen een periode te pakken. En ja, om het voetbal in ieder geval een stukje beter nog dan dit, dan wat we nu hebben gezien. Ja, ik vind de keuze voor Willem Hendrik vind ik voor 100% gerechtvaardigd. Want het is een sportieve vent, het is een echte liefhebber. Ik vind het op zijn leeftijd, terwijl hij nog maar anderhalf seizoen in een eerste elftal speelt, vind ik het een voorbeeld voor de groep. En ik vind het ook een aantrekkelijke speler voor de doorsnee supporter. Mijn doelstellingen voor sportman in de toekomst zijn om volgend jaar kampioen te worden met Urk. Of volgend jaar, in ieder geval in de toekomst. We hebben nu een mooi team. We voetballen al een aantal jaar met elkaar. Het team, ja, we kunnen allemaal goed met elkaar worden. Dus ik hoop echt dat we in de toekomst nog een keer kampioen kunnen worden met Urk. Ik ben Albert Oort, ik ben lid van de zeilersvereniging WSV de Zuiderzee. Ik zeil al vanaf mijn 18 jaar zeil ik op een zeilboot. En we hebben twee competities. Dat is een zaterdagcompetitie en een donderdagcompetitie. We zeilen elke week, de ene week zaterdag en de andere keer donderdag. En we hebben hartstikke fanatiekelingen erbij. We hebben ook een zeilschool waar we een opleiding organiseren voor de jeugd. Tussen de 12 en de 15 jaar en om later dan ook samen mee te gaan met de zeilbestrijdjes. We zeilen één keer in het jaar ook nog de 24 uur van de kustzeilers. Daar doen we mee in de top 10. Dus dat gaat ook hartstikke goed. Nou, de doelstelling is om volgend jaar weer kampioen te worden. Daar sleutelen we die de winter aan. De boel sneller te maken, de bemanning te motiveren. En dat is zo'n beetje een zeil vooral. De geduchte concurrentie is sterk, dus we zullen wel zien. Ik wil met mijn team dit seizoen gaan voor een plek in de middenmoot. We staan nu redelijk onderaan. En, afgelopen vrijdag hebben we voor het eerst weer gewonnen. En dat is weer positief voor de toekomst, dus we gaan voor de middenmoot. Mijn doelstelling als sportman voor mij in de toekomst zijn zo lang mogelijk doorgaan met keeper natuurlijk. En zo lang mogelijk op niveau blijven keeper. En wie weet topdivisie halen. Hey!